het is ik. Het is lang geleden, maar ik zit hier nog een keer in mijn donuthoekje. Ik ben eindelijk nog een keer thuis. Ik weet het is een eindelijke geleden. Ik mis mijn thuis heel erg, dus is het dubbel zo leuk als ik hier nog een keer ben. Zoals je ziet heb ik geen make-up aan. Dat is omdat we vandaag iets nieuws gaan uittesten. Jullie zijn evenveel als mij into skincare. Dat was al een rare zin voor te beginnen, but we don't care. Oké. En omdat ik dus heel graag mijn skincare routine met jullie deel. En ook als ik iets nieuws probeer dat ook graag met jullie deel, dacht ik van kijk, we gaan er gewoon nog een keer een video over maken. Want ik heb een pakketje gekregen met productjes dat we kunnen uittesten. Het merk heet Self. En ik heb al een beetje opgezocht over Self. En het staat mij wel aan, want Self is een 100% natuurlijke en vegan skincare. Hun focus is meer puurheid, meer genieten. En ze willen vrouwen stimuleren om meer tijd voor zichzelf te nemen. En zo krijg je de energie die je nodig hebt om je doelen te bereiken. Self is gemaakt voor een gevoelige huid, een droge huid, gemengde huid, probleemhuid en een kwetsbare huid. Alles wat ik dus heb. Ja, mijn huid heeft evenveel persoonlijkheden als mij. Ik dacht, oké, dat lijkt mij wel iets leuks om uit te testen. Want ik heb er zelf nog niet echt iets van gehoord. En aangezien dat dat zo positief is zoals dat ik lees, denk ik wel dat ja, tof is om het een keer te testen. Wie weet, ik ben heel benieuwd. Wie dat er nog meer uitleg wil over Self, de website staat hier. Je kunt die ook hieronder vinden. We gaan eerst het leukste doen van allemaal. De doos opdoen. Sorry, ik heb tegen mijn statief gestampt. Nee, zo weer uit in de box. Glitterpapier. Oeh, en moesjes. Oké, hier gaat mijn zus er jarenlang mee amuseren. What do we have? Ik voel hier al iets. Oh, dat is groot. Ah, wacht. Ik ga beginnen met klein. Nee, dat is ook niet klein. We have a beautiful bag here. Een nachtje te laat doorgezakt. Op zoek naar een stralende huid? Dan moet je de nieuwe Self Crystal Pink Facial Roller proberen. Een eeuwenoude Aziatische skincare tool die je huid de workout heeft, waardoor ze weer gaat stralen. Ideaal voor wat me-time aan het einde van de dag. Deze dubbele facial roller, gemaakt van verkoelende rozenkwarts, bevordert je bloedstroming, gaat door stressverkrampte spieren weer losmaken. That's exactly what I need. Oké. Verhoogt de elasticiteit van je gelaat, nek en oogcontouren. Bye bye wallen. Zoals je ziet heb ik dat ook nodig. Zeker vandaag. Ja, ik ga dat nu al zeggen. Ik ben dus 2 weken ziek geweest, dus mijn huid is echt brutaal verkracht. Je ziet het. Ik heb zelfs puisten, ik heb rode vlekken, ik heb wal. Normaal lijkt dat niet. Het is, ja, ziek. Het dagelijks masseren van de huid gaat ook de heftige stoffen afvoeren, lymfemassage, waardoor de textuur en conditie van je huid verbetert. Oké, dus dat klinkt hier al heel interessant. De facial roller. Wat hebben we nog? Hier, dat is een groter pakketje. Ik ga dat met 2 handen moeten pakken. Deze, ik ga het hier echt al open doen. Oké, dit zijn 2 productjes. Het is Anuna approved because zero plastic inside. Boost of oxygen en boost of freshness. En dat zijn een scrub en een lotion. En ook al heel benieuwd. Oké, ik heb hier echt zin in. Ga kapot leuk worden. Ik zou echt graag mezelf verwennen. En dan hebben we hier nog een doosje. En dit is... Hier hangt er een kaartje aan. Dus op het briefje staat er dat ik normaal de spons ging hebben. Maar in plaats van de spons heb ik de roller. Wat dat dus blijkbaar veel leuker is. En dat klinkt ook leuker. Want ik wou eigenlijk al heel lang zo'n roller aanschaffen. Maar het is er nog altijd niet van gekomen. Dit is Bring Out Your Inner Beauty. Ook zero plastic inside. All Day Dreamer Day Cream. Oeh, een dagcrème. Oké, dagcrème hou ik van. Ik probeer regelmatig nieuwe dagcrèmes. Jullie weten dat ik normaal meestal 1 heb tegen rode huid. Tegenwoordig probeer ik nu en dan toch wat nieuwe dingen uit. Omdat het ook niet goed is om altijd hetzelfde te gebruiken. Bij shampoos en zo is dat ook zo. Wisselt een keer af. En ik denk dat ik hier klaar ben met mijn doos. Dus hier kan mijn zus er dan mee amuseren. En dan ga ik gewoon een keer beginnen met alles uit te testen. Oké. Ik heb hier dus de volgorde wat zij voorstellen. Ze beginnen met de lotion. Dan met de roller. Dan de scrub. En dan de dagcrème. Oké. Ik zou normaal altijd de scrub als eerste doen. Maar kijk, ik ga mijn bek houden. Misschien doe ik dat gewoon verkeerd. Ik ga hun volgorde doen. Ik ga wel beginnen. Ik doe altijd een huidserum aan voordat ik iets op mijn huid smeer. Omdat mijn huid gewoon een bitch is. Ik gebruik deze. Maar ik heb die al in andere video's getoond. Moest je wel weten welke in de zin niet goed. Kijk naar mijn andere video's of vraag het mij. Dus ik ga daar nu gewoon vlug mee beginnen. Omdat ik dat wel heel belangrijk vind. Ja, ik smeer ook dagcrème en zo rond mijn ogen. Het zijn veel mensen die dat niet aanraden. Allee, die zeggen van, dat mag niet. Maar
Dat helpt wel enorm goed tegen mijn wal. Ik vind dat mijn oogleden er ook strakker door zijn. Waardoor dat mijn make-up mooier kan aanbrengen. Het is misschien bullshit, hè, wat ik aan het vertellen ben. Ik smeer dat ook niet in mijn ogen, maar gewoon op en rond mijn oogleden. En ook al is het niet goed, ik ben nog altijd niet gestorven. Ik zie er nog altijd normaal uit, dus I don't care. En natuurlijk my big ass forehead. Dat ziet er heel gewelddadig uit hoe dat ik dingen op mijn huid smeer, I know. We gaan eraan beginnen, ik ben super benieuwd. Oké, dus we beginnen met de lotion. Dat is deze. Ik ga het dopje even van dicht tonen, want dat vind ik wel een leuk detail. Ik weet niet als je het goed kunt zien, maar het is dus zo'n houten dopje, wat ik heel mooi vind. Ik ruik ook steeds altijd aan alles voordat ik het uittest. Als ik iets eet, ruik ik daar ook eerst een kwartier aan. Dus je kunt denken, ik ben 2 weken verkouden geweest. Ik heb 2 weken geen geur, geen smaak gehad. Dat was echt doodgaan. Ik heb legit zitten wenen. Ik heb echt zitten wenen. Ik vond dat kapot erg. Ik was gewoon niks ruiken. Dus ik wist ook niet, denk ik nu naar een vuilniszak of heb ik te veel parfum op? Kost ik ook gewoon niet weten, omdat ik rook echt niks. Behalve in Brussel-Noord, daar heb ik gelopen. De pisgeur, ja, daar ruik je wel door elke verkoudheid. Maar oké, bon, we gaan de lotion uittesten. En we gaan er natuurlijk eerst aan ruiken. Het ruikt wel goed. Oké, ik ga een beetje op mijn hand doen. Dat lijkt eigenlijk wel een beetje op mijn serum. Misschien dat mijn serum niet moest aandoen. Ik kan nooit te veel Oké, ik heb er veel te veel aan gedaan. Oeh, wauw. Het heeft een heel sterke geur. Kan ik nadenken over hoe dat ik het kan beschrijven? Het zit precies als zo wat muntgeur in. Oh, maar ik heb echt veel te veel op mijn gezicht. Oh, stamkalf. Doe wel deugd. Het ruikt niet naar reflex spray, maar er zit zo wel iets in. Zo snap je zo die ene muntgeur dat je daar lekker in hebt. Maar niet zo heel sterk. Zo echt net verdraagbaar. Dus dat ruikt wel super goed. Als je zo zegt van ik ga nu echt tijd nemen om mezelf te verwennen. Dat is echt wel een nice geur daarvoor. Ik ga heel eerlijk zijn. Ik zou zelfs zeggen aan mijn vriend dat hij mij mag massage met deze lotion. Want het voelt ook echt fris aan. Als je het op je gezicht smeert, voelt het heel fris. Oké, het trekt snel in de huid. Van ik zei het, ik had er heel veel aan gedaan. En nu lijkt het alsof ik gewoon een normale portie heb aangedaan. Dus ik ben daar al heel blij mee. Kijk, mijn handen zijn ook niet vettig of zo. En het is volledig plantaardig. Eigenlijk kun je nu op mijn huid niet oordelen van mijn huid ziet er veel slechter uit dan anders. Maar kijk, ja. Na de lotion raden ze aan om de roller te gebruiken. Oké, die zit heel leuk in het zakje. Okay. Oeh. Oké, sorry. Onze roller. Touwtjes zijn ook leuk. Mijn zus gaat daar ook mee amuseren. Ja, mijn zus verzamelt echt alles. Gewoon, die knutselt gewoon met alles. Wow, oh my god, die is kapot mooi. Die is volledig in roze marmer. Oh, kijk hoe mooi. Dus ik veronderstel dat dat voor het gezicht is en de kleintjes dan eerder voor de ogen. Gebruik je facial roller dagelijks voor een optimaal resultaat. Het gebruik van de roller bevordert het opnemen van werkzame stoffen door de huid. Gebruik de facial roller als laatste stap in je routine. Oeh. Tip, bewaar je facial roller in de koelkast voor een extra verkoelend effect. Zeker aan te raden bij wallen. Masseer de huid 5 minuutjes, oefen een zachte druk uit met de roller. Oké, heeft wel al koud en dat voelt inderdaad wel leuk. Maar eigenlijk was dus de bedoeling dat ik de spons nu gebruikte, maar hier op de doos staat er dat je de facial roller als laatste moet houden aan mijn moederbelt. Goeiedag. Hallo. Hallo. Ja, die look, is dat nodig? Anders ga ik weer een heel nestje moeten kopen, en dan gaat dat weer bij liggen. Goh ja, nee. Dat dan niet doen. Laat maar. Nee, laat maar. Ja, dat is goed. Oké. Allee, tot ziens. Tot ziens. Tada. Ja. Yo. Dus nog even herhalen. Normaal was de bedoeling dat ik nu de spons gebruikte, maar omdat ze de roller in plaats van de spons hebben gegeven en dat er ook op het zakje staat dat we dat als laatste moeten gebruiken, ga ik dus hiermee wachten. Maar je ligt wel klaar. Ik wil hem eigenlijk echt al uittesten. Oké. Bon, het volgende was de scrub en dan de dagcrème. Maar eigenlijk wil ik die roller nu al... Nee, maar die roller dient eigenlijk voor de producten zo extra in je huid op te brengen. Dus ik ga daar ook mee wachten. We gaan over naar de scrub. De scrub ziet er hetzelfde uit als de lotion. En ik vind al een mooie verpakking. En we gaan even naar de scrub zelf kijken. De textuur. Even tussendoor. Zelfverzorgd en beschermt zelfs de gevoeligste huid dankzij de natuurlijke oliën op basis van argan, macadamia, shea butter en kokosnoot. Cool! Of shea butter? Ik weet echt niet hoe dat je het uitspreekt. I'm so sorry. Oh nee, ik schaam mij dood. Maar
Macadamia. Oh, dat zijn echt mijn favoriete noten. Ik eet dat super graag. Dat zijn kapot goede noten. Voor mensen die het niet kennen, dat lijkt een beetje op naakte hazelnoten, maar zo groter. Maar dat is veel beter van smaak. Dat is echt heel lekker. Een heerlijke, zachte en doeltreffende gelaatscrub. De exclusieve natuurlijke vorming met rijstkorrels. Verwijdert de dode huidcellen. Oké, ja, ik wil gewoon weten wat dat erin zit als scrubmateriaal. Veel dingen gebruiken bruine suiker of andere dingen, weet ik veel wat. Hier zijn dus rijstkorrels. 1 tot 2 keer per week gebruiken. Oké, dus ik ga lauw water gaan halen. Ik ben direct terug en dan ga ik de scrub uittesten. Voor jullie gaat het maar 1 seconde duren. Kijk, ik ga met mijn vingers knippen, maar ben al terug. Eigenlijk gewoon zo. Voilà, zeg. Kijk, ik moet niet eens naar beneden lopen. Het water staat hier al. Oké, misschien is die vingerknip heel slecht gelukt. Ik doe er nooit zo'n ding, dus sorry daarvoor. Ik heb ook een handdoek mee, want ik schmos heel veel. So I have my water over here. Ah ja, ik heb trouwens daarnet beneden in de spiegel gekeken en mijn huid blinkt echt. Dus het ziet er echt goed uit. Voelt ook al heel zacht. Dat is nu de lotion alleen. En dat voelt echt al nice aan. Ruikt heel hetzelfde als de lotion. Oeh. Voelt wel heel aangenaam aan. Het zijn heel dunne korreltjes. Voelt ze wel, maar dus zo geen zeer. Ik weet niet als je ze goed kunt zien, maar dus de korreltjes op mijn hand. Kun je ze zien? Ik weet het niet. Oké, maar dus ja, de korreltjes. De korreltjes. Die producten voelen ook echt super fris aan. Net zoals die roller. Ze zeggen het ook, dat het leuk is als je hem fris gebruikt. Ik kan dat wel geloven. De producten zelf voelen echt wel verfrissend aan. Echt een leuke scrub. Heel fijn. Ik heb echt al scrubs gehad met zo van die dikke korrels. Oh, en zo lichaamscrubs. En als je dat dan in de douche doet, het is lekker of dat je in een zandbak staat. Dat je dat afspoelt. Het is lekker of dat je gewoon de hele dag in het zand hebt gezeten en dan een douche pakt. En dan ligt er zo al zand in de douche. Dat voelt zo aan. Dus ik kan er echt niet tegen. Ja, dat is handig, die flesjes, die dopsels. Ik ga dat een beetje van dicht doen. Het is dus niet dat dat gewoon zo open is dat je heel die fles gewoon in één keer kunt uitgieten. Nee, het zijn echt wel slimme choepsels. Voor niet voor te zien zeker. Dus zoals ik zeg, de topjes van de flessen zijn zo wat, dat er niet 1000 druppels in één keer uitkomen. Snap je? Dat is met zo'n klein haatje. Dus ja, ik vind dat heel goed. Ik heb hier water. Niet vallen. Ik ga gewoon mijn washandje doen. Oké, ik ben veel te hard met die handdoek op mijn gezicht aan het wrijven. Even mijn huid laten. Oh my god, mijn neus! Ja. Oeh! Wow! Maar ik ga nu heel eerlijk zijn. Mijn neus ziet er misschien knalrood uit. Maar dat is door de handdoek. Maar mijn huid heeft nog nooit zo zat. Wow. Ik heb echt babypoepkaakjes. Oh, maar die ga ik echt ziek veel gebruiken. Oké, nu echt niet reclame. Ik ben fucking oprecht. Het is echt super zacht. Oké, die scrub is mijn favoriet. Amai. Echte aanrader. Ik heb bij scrub, uw huid is altijd zacht nadien. Maar dat is hier echt next level. En dat voelt ook echt goed aan. Rustig, gezond. Niet vettig. Voelt heel goed aan. De dagcrème. Zit in een leuk doosje ook. En moet dat eruit schuiven. 100% natuurlijk. Gewone, gevoelige en droge huid herstelt en beschermt. All Day Dreamer Day Cream. Kijk, mijn neus is al aan het verbeteren. Ook een schoon potje. Hier hebben we hem. Ik ben heel benieuwd als die ook zo gaat ruiken of niet. Een vegan dagcrème. Ja, ruikt ook zo. Die ziet er zo wat dik uit. En die smeert. Wauw. Dat is echt precies een extra laag dat je op je gezicht legt. Het dagcrème die direct opgezogen wordt, wat dat daarom niet slecht is. Maar deze, dat is precies een laag. En dat voelt alsof je echt een beschermlaag op je huid legt. Amai, maar dat is echt zalig voor open te smeren. Ik weet niet, het smeert wel open, maar je voelt echt wel, blijft echt wel like, op je huid liggen. Het zal wel uitgetrokken worden. Ik ga ze een beetje voelen aan de andere kant hoe dat die aanvoelt nu. Ik vind die geur wel echt tof. Je trekt wel traag in je huid, maar dat is daarom niet slecht. Het gaat mensen die nou juist graag hebben. Ik heb andere crèmes die er rap intrekken, maar aan de andere kant vind ik dat wel leuk. Mijn mama is iemand dat er eigenlijk totaal niet tegen kan dat dat direct in je huid getrokken wordt. Zij wil echt dat dat een hele dag vettig blijft. Als je daaraan komt, dat je nog altijd voelt van er ligt dagcrème op. Dus denk ik dat deze voor mijn mama echt wel super goed zou zijn. Ik zal hem straks een keer geven, ze mag hem ook een keer uittesten. Ik denk wel, ja, dat ze dit heel goed zou vinden. Oké, en dan hebben we ons laatste, het rollertje. Dus ik kan nu gewoon, ja, ik ga rollen op mijn gezicht. Het is hier nu niet zo koud, het is hier nu niet zo warm. Hey!
Oh, dat ga ik hier echt wel, ja, dat doet wel deugd. En hiermee geloof ik echt wel dat we wallen weggaan. Ik geloof daar wel in, dat je stress los kunt masseren. Maar ja, dat is ook wel een feit, hè, denk ik. Ik vind het rollertje heel leuk. Ik ga dat ook proberen elke dag te gebruiken. Wacht, mag je het elke dag gebruiken? Ik ga dat nog een keer lezen op Toosje. Dagelijks, voor een optimaal resultaat. Dus ja, nu ga je natuurlijk niks zien. Maar als je het dagelijks gebruikt, ga je wel effectief iets zien, blijkbaar. Dus ik ga het nu een tijdje gebruiken. En dus zou ik zeker zeggen, volg mij op Instagram, want daar ga je wel zien als het resultaat heeft of niet. En als je hem ook moet bestellen of niet. Nu, zijn je al verkocht van iets dat je hier gezien hebt, heb ik geluk voor jullie. Er is een kortingscode, dat is deze. Die staat hier ook onder. Dus daarmee kun je bestellen wat dat je wil. Ik zou de scrub meest aanraden. Je zegt ik wil maar één iets. Allee, ik zou zeggen bestel het allemaal. Maar je zegt ik wil maar één iets. De scrub vind ik echt de max. Oh, hij moet iets doen voor mij. Ja, wat moet ik doen? Kom ik hier aan mijn kaak? Wat vind je ervan? Zacht en warm. Ja, zacht? Ja. Oké, tof. En ruikt het goed? Ruikt een keer? Ja. Ja? Oké, dankjewel. Dat is heel vriendelijk van jou. Hallo! Hallo! Dus mijn broer heeft het ook goedgekeurd. Hij zegt dat mijn huid zacht aanvoelt en goed ruikt. Kijk, en mijn neus is niet meer rood. Wauw. Oké, dus ik denk bij deze dat ik hier wel positief kan over zijn. Over self. Ja, treat yourself. Aha, self in hoofdletters. Nogmaals, helemaal veganistisch en natuurlijk. Ik ben echt satisfied door een rollertje. Ik vind het heel mooi. Heel mooi. Dus rollertje en de scrub. Ja, eigenlijk alles. Oké. Ah ja, trouwens, na een weekje gebruiken kan ik echt wel zeggen dat de dagcrème heel goed inmengt met de make-up. En dat je echt al zichtbaar resultaat ziet op mijn huid. Dus ik raad het volledig aan. Oké, maar ik denk dat ik het hierbij ga laten. De linkjes staan hieronder. De website staat hieronder. De kortingscode staat hieronder. Alles dat je moet weten staat hieronder. Tot ik er weer zie, met of zonder wallen. Omdat ik verkouden was. Doei!